Je gaat er niet doorheen slaan, hè? Ik hoop van niet, want dan hebben we een probleem. Allee, ik heb niet, dan heeft de verkoper een probleem, denk ik. Ga je nou? Je hebt een slechte plek? Ja, ik denk het wel. Ik kan eens eerst meten. Zou er water in staan? Dat zou kunnen, maar van binnen is die helemaal glad. Het is een klein beetje speling. Ja. En dan komen die lagertjes op een gegeven moment toch te veel in problemen. Er zit wel goed vast. Maar dat hij nou omhoog ging. Ja, dat is normaal, hè? Dat is normaal. Pakking. Gaat om beweging, hè? Zou je hier nog een beetje doen? Nou, kijk, het werk wordt nu uitgevoerd, dus dat is nog beter eigenlijk. Ja, ik doe het alleen maar voor, hè? Erik, doe thuis nog eens een stukje voor. Nee, Een metertje of twee. Jij zou schuren, hè? Ik heb net een nieuwe jas. Ja, ik heb nieuwe schoenen. Goedemorgen. Goedemorgen. Deze zaterdagmorgen. Ja. Waar ben je geweest? Bij Van der Linden Watersport. Mariele. Oh, wat leuk. Ja, die had Toevallig. Wat, het een en ander klaargezet. Toevallig, daar kom ik ook wel eens. Ja, dat had ik begrepen, ja. Ja. Dus je hebt was Kevin er ook? Nee, die was er zelf niet. Maar Oh. ze wisten overal van en ze hadden Ja. alles helemaal klaargezet. Dus, Alles was goed geregeld. was helemaal een kan en kruik al. En je bent vanmorgen al vroeg begonnen, want ik zie dat hij ook al afgeplakt is. Nee, ik ben gisteravond hebben we nog afgenomen met ammonia natuurlijk. Ja. En ik had een maatje van me bij me, dus die Oh, had nog even geholpen, dat scheelde al. ja. Dat ziet er goed uit. Nou, Alleen een klein stukje even overnieuw plakken. een paar bussen verf. En je hebt dit ook mooi schoongemaakt, zie ik. Die van de band. Ja, alles waar we... Ja. Er kwam nog een klein restje af onder de banden. Ja. Daar ligt nog een hoop hieronder. Heb je een beetje goed geslapen? Ja, nou ja, het was een druk nacht, of tenminste kort, want we waren het om even 10 uur denk ik. Ja. 10:30 waren we hier klaar. Dus Ja, spannend. weer met, nou ja, het spannendste komt nog, hè. Dat is het verhaaltje dieptemeter. Ja, oh, vind je dat spannend? Nou ja, gaten horen niet echt in boten toch, in de regel? Of, Ja, sommige gaten wel. Als je ze maar weer dicht maakt, zou je Ja. zeggen. Dan moet het goed Maar komen. die dieptemeter die zat hier ergens, hè? Oh, hier. Nou ja, dat is nu alleen een snelheidsmeter natuurlijk. Ja. Dat wordt een gecombineerde. Dus Nou ja. we gaan het allemaal beleven. Ja. Oh, hier is ze, daar ze. Goedemorgen. Die jongeman heb ik nog wel eens gezien. Dag Erik. Alles goed? Ja, prima. Kom even naar beneden, hè? Naar beneden zie ik ook. En zo komt de oude man naar beneden. God de vader zou het niet beter kunnen doen, Erik. Die heeft ook zo'n grijs, maar die heeft wel een langere baard. Dat heb jij ook, hè? Alleen jij hebt een pratende K. Goedemorgen. Hey, Hoe maat. is het? Goed, Ja? goed. Mooi. Prima. Je komt keuren? Ja, Je gaat er niet doorheen slaan, hè? ik hoop van niet, want dan hebben we een probleem. Allee, ik heb niet, dan heeft de verkoper een probleem, denk ik. Ja, Het zijn ja. 100 keer al. Ja, Ik kom op het merk niet op, maar dat is een soort van zinkspray die ik erop spuit, maar Erik weet de naam wel, denk ik. Dit is Hempertex wat hij heeft en dat is qua basis is dat gewoon wel ook een bescherming. Ja. Ja. Want er zijn wel wat plaatsjes waar dat je echt tot op het... En dat is waarschijnlijk gebeurd met hem af te spuiten, dat is logisch ook. Dat gebeurt dus. Maar die Hempertex is goed hoor. Dat qua basis. Maar dat zou eigenlijk eerst wel het beste gebeuren dan. Maar goed, voor de rest op deze stukje tot hier toe is het geen probleem. Nou, wat je even zou kunnen doen is even een kwartje pakken. En even die plekjes eerst bijplekken. Ja. En dan later nog een laagje eroverheen doen. Kijk, hier bijvoorbeeld, dat zijn zelfs met uw nagel afgepulkt.
Maar dat is het hele verfsysteem dat losgelaten heeft en hier zit het echt op het blote staal. Als je dat gewoon gaat antivoeling is zuiver en alleen voor de aangroei te vermijden. Beschermt het staal niet. Nee. Dus dan ja, gaat dat automatisch op die plekken wel beginnen rusten. En hier, ik weet niet waar gaat een boot komen te liggen, Dort. hier in Dort. Dort is zoetwater, hè. Je gaat niet lopen zwaaien met die hamer, hè? Maar ja, goed, je gaat ermee cruisen in Zeeland, dus je komt ook op zoutwater. Dus dat is nog eens extra corrosief. Dus dat is wel iets waar dat je rekening mee moet houden. Ja, ik kan... Ga je nou? Je hebt een slechte plek? Ja, ik denk het wel. Ik kan eens eerst meten. Want je gaat nu meten? Ja, de plaat ik te meten. Ja. En die vaseline die heb je gisteren ook gebruikt. Of niet? Nee, maar die vaseline, waar is dat voor, Bert? Om als je, Voor het contact of zo? ja, voor een beter contact te maken. Dat is kalibreren? Ja. Maar is het verstandig om het vlak te laten meten, Bert, als je een Ja, boot koopt? uiteraard. Uiteraard. Er zijn heel dikwijls zo van die verborgen plaatsen waar dat ooit een impact geweest is dat half hersteld is of gewoon uitgedrukt en Ja. niet terug behandeld met het verfsysteem en dan krijg je er dikwijls gebeurt het meestal zelfs van binnenuit. Oké. Omdat er ergens water blijft instaan achter Ja. een spand of achter een rib of zoiets. Ja. En als dan het verfsysteem loskomt binnenuit, heel dikwijls is dat niet goed zichtbaar, want dat zit onder stoelen en banken. Ja. En dan komt je wel eens bij uit, als je andere werken uitvoert dan, dat je iets moet demonteren en zeggen van oei, hier zit een plaats waar dat corrosie is. Ja, we hebben zo een paar plaatsjes gezien op de Enjoy Lave ook. Hè. Die moesten bijgewerkt worden. Toch? Ja, bedoel je My and Your Life? Nee, toch? Ik ken er maar één. Nee, er waren er nu 2, hè? Kijk, als je zo meet, Ja. zonder vaseline, dan geeft dat eigenlijk geen goed resultaat. Als we nu hier een beter contact. En dan begint dat wel te meten. Ah, oké. Daarvoor dus die vaseline. Hij is 3,9, dus zal die 4 gebouwd zijn. Nu, de manier door die verf is niet de wetenschappelijke manier van meten. Want dat is niet, voor wetenschappelijk te zijn is dat niet accuraat genoeg. Maar voor het doel dat we het hier meten, is dat wel voldoende. Ja. Als daar aan de binnenkant, bijvoorbeeld aan de buitenkant zie je niks, maar aan de binnenkant corrosie zou zitten, dan krijg je heel rare waarden. Omdat je maar meet door de eerste laag van het staal. Ja. Door de verf door en dan de eerste laag van het staal. In principe kunnen we met deze meter, met andere instellingen, ook de verfdikte meten. En Ja. een paar andere dingen. Maar dat hoeft, ja. Kijk, je bedoelt de verfdikte, we zien wat we zien. De verf moet wat bijgewerkt worden en laten uitrollen en dan antivoeling erop. Je hebt hier geklopt, hè? En hier is op een doffe plek. Ja. Daar is die ook uit. Dat is raar. Van binnen, Zou er water in staan? dat zou kunnen, maar van binnen is hij helemaal gelakt. Dus komt het en dan die plaats. Oké, dus hij gaat nu Ja, ook 7, 6,9. Ja, misschien dat er water aan de binnenkant staat dat het dof klinkt. Dat Ja, kan. ofwel staat daar iets tegen. Maar dat Het is een heel klein plaatsje ermee, het is echt Ja, ja. die spot. Maar goed, geen probleem. Plek gevonden. Nee, dat is goed. Maar hij klonk anders. Ja, ik hoorde het net ook. Ja. Boerstroef draait soepel en er zit ook geen speling op. Dat is belangrijk, want als het meestal op heel veel boerstroeven zit een klein beetje speling. Ja. En dan komen die lagertjes op een gegeven moment toch te veel in problemen. Je moet rekenen dat een boeschroef meestal Ja. vrij abrupt gebruikt wordt. Dat is brute kracht dat erop komt. Maar dit is een vrij groot schip, dus die boeschroef dat hierop staat Die is ook goed. wel van goede kwaliteit.
toevallig gaat het misschien makkelijker. Ja, maar ik vind niet dat past. Nou, hij moet even die schroefafspeling. Er zit wel goed vast. Nou, Ik hoor zeggen dat is goed. ja, Dat is mooi. de roeren zijn ook goed. Hoe is dat? Ja, Maar dat hij nou omhoog ging. ja dat is normaal, hè? Daar Dat is zit ook normaal. een pakking ergens. Ja, boven zit er die zit vol met vet, hè? Ja. Oh, dat is die vetbus. Ja. Dat is die andere vetbus die je opschroeft als het ware. Ja. Wat ben je aan het doen, Michael? Ik ben een moeite aan het losdraaien. Moet je losdraaien. Ja, maar hij wil. Niet vanzelf, maar daar komt hij. Komt ie? Oh, maar wacht eens even. Wacht eens even. Daar zit, hierboven zit nog een bus, hè? Ja. En deze moer, die houdt die bus natuurlijk op zijn plek. Ah, ja. Dus, Ja. maar die... Nou, kom maar los, zie je? Ja, kom wel. Ja, wat En dan kunnen we deze eruit drukken. En dan die nieuwe erin. Ja. Ja, perfect. Dan gaan we eens een keer op maar daar. Ja. Past er nog doorheen ook? Ja, is het dezelfde maat? Ja, ongeveer. Hij loopt Ongeveer. een beetje klem. Ja. Maar als we hem van beneden af goed erin duwen, Ja. dan moet dat wel lukken, denk ik. Oké. Nou, beneden even schoonmaken dan. Ja, even slijptolletje Ja. eroverheen. Even een lamellenschijfje. Nou. Die is eruit. En we hebben een gat. Nou, dan moet hij even goed schoon slijpen. En dan kan de nieuwe er weer in. Het is namelijk zo, ik heb geadviseerd om dat nu te doen. Want in het water wordt het hem niet. Dus hij heeft van de week al een nieuwe besteld. En die gaan we er nu in zetten. Dat is eigenlijk het enige wat moet gebeuren. En antifoulingen. Het gaat om de hechting, hè? Zou je hier nog een beetje doen? Prima. Zo zie maar. Prima. Ja, die hou ik wel vast. Dat lijkt wel een worst. Ja, het is ook een assortiment van... Dit is nu wel een beetje raar. Ja, Dat is één. dan doen we deze erop. De schild. Even wachten, een momentje. Ja, dat komt er dadelijk vanzelf uit. Nummertje 2. Lekker dik erop. Oh. Ja. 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 Je kan deze erin. Nou, ja, hoe komt die? Ja, hij zit een beetje... Draaien, denk ik. Ja. Verstandig. Oh, wacht even. Ja, ik moet nog verder naar binnen. Kom een heel eind. Godzie, zal het er niet waar zijn. Ja, die... Ah, daar gaat het. Ja, perfect. Deze afgelopen winter. Maar heb je doorgehouden van niet echt vast te draaien met een tang, hè? Gewoon normaal. Ja, dan dadelijk doe je... Of die duwboten met duwboten. Zulke koppelden. Ja, daar gebeurt niks Nou, meer. perfect. Eerste klusje klaar. Of dan dat wieltje naar voren moet of dat... Ja, de gebruiksaanwijzing ligt binnen, moet je even lezen. Ja, ik had gekeken, maar het stond niet echt heel duidelijk op. Oh, Maar goed, komen we wel uit. En anders even de website kijken. het pijltje staat erop. Je moet alleen even kijken welke kant het pijltje op moet. Ja. Ja, ik neem aan naar voren. Ja, Ja, meest vooruit. ja toch? Hoop ik. Denk ik. Nou, conclusie.
Op zich. In de staat waar dat een schip van 30 jaar goed in is. Conclusie is dat ik net gezegd heb, het verfsysteem moet aangepakt worden binnen dit en maximum 2-3 jaar. Ja. Ik begrijp dat er op de plannen nu niet zijn van dat nu direct. Nee, want hij moet maandag het water weer in. Ja, dus maar op zich zijn er geen echte manco's aan het vlak gevonden. Maar er is wel werk aan. De spelingen waren goed? Ja, er is nergens. De eerste indruk, voor zover dat je kunt zien natuurlijk, met het residu van die voeling en de verf erop, is dat ze bij hebben. Ik kende de werf niet, ik had er nog nooit van gehoord, maar dat ze toch wel min of meer weten hoe dat ze een schip moeten bouwen. Ja. Als het nog bestaat, want dat weet ik zelfs ook niet. Maar stel je voor, de oude eigenaar die zegt, nou, hij hoeft niet gekeurd te worden hoor, want het vlak is gewoon goed. Maar dat weten mensen toch niet? Nee, dat weten niet. Er zijn altijd wel plaatsjes waar dat twijfel over is. En we hebben er hier ook eentje gehad, ik heb het nagemeten en blijkt dus dat er geen probleem is. Dus, maar dan heb je ook zekerheid. Ja. Want nu weet Michael dat hij een goed schip koopt. Ja, maar dat hem geen probleem heeft. En bijkomt is ook nog zo. Moesten er in de toekomst calamiteiten zijn, dan kunnen ze jou bellen. Schade of zo, dan kun je naar uw verzekering toestappen en zeggen van kijk, het schip is gekeurd bij aankoop, alles was toen in orde. Ja. En dit is schade die dat gebeurd is terwijl dat wij eigenaar waren. Maar jij gaat nu een rapportje maken? Ik maak voor een klein rapport over de vlakdiktemeting. Ja. Mijn bevindingen erbij, een paar fotootjes erbij en dan kunnen ze dat bewaren voor de verzekering. Sommige verzekeringsmaatschappijen vragen ook gewoon expliciet een keuring van het schip. En dat gaat maar stel je voor, de zetels en de ijskast of de koelkast, maar dat gaat over het casco. Maar stel je voor, hij maakt volgende maand krijgt hij wat in zijn schroef, hij heeft schroefschade. Dan kan hij met een papiertje aantonen dat de schroef nu allemaal gekost is, dat het in orde is. En dat zijn zaken die regelmatig voorkomen. Ja. Ook bijvoorbeeld, mijn schoonvader heeft het voor gehad. Ze moeten op een kanaal uitwijken voor een binnenschip. En ze varen met hun kiel op een autovrak dat in het water stak. Oh. En dat was mij aanzienlijk wat schade. Ja. Nu ja, goed, zij waren aan boord alleen, dus mijn schoonmoeder en hij. En ze hebben heel veel toestanden gehad voor bewijslast. En ze hebben uiteindelijk zelfs de brandweer van die gemeente moeten vragen om te gaan kijken of dat er effectief een autovrak lag. Ja. Wat ook zo bleek. En toen pas wilde de verzekering gaan betalen. Okay. Dus dat zijn zo van die zaken, je kunt je beter veiligstellen. Bert, bedankt voor vandaag. En tot de volgende. Als andere mensen de schip gekeurd willen hebben, waar kunnen ze dan terecht? Bij mij in Balen. En Erik zit ongetwijfeld de naam Alico en de website wel bij in deze vlog. Ga ik doen. Nou, tot ziens. Dankjewel. En liken en abonneren moesten we nog gedaan hebben. Hè? Doei. En dat is vrij gemakkelijk te zien. Hè. Kijk, dit is het beste voorbeeld. Hier zit het toch echt tot op het staal. Dan moet je zien, schuurt dat een klein beetje bij, die losse deeltjes die dat je zo kunt afprutsen. Maakt dat wat vrij, schuurt dat bij en dan een goede primer erop in 2 lagen. Wat je ook kan doen, Michael, je geeft Bert gewoon heel schuurpapier, want hij weet precies hoe het moet. Hij weet heel goed hoe het moet, ja. Dus, ik moet maandagmorgen hier doen. Ja, is zoveel dan, dat je maandag niet klaar bent eigenlijk. Nee, er zitten wat kale plekjes op, hè. Die moet je eventjes een beetje schrappen. Mijn taak bestaat er bij Smet ook in van andere mensen aan het werk te houden. Niet van het zelf uit te voeren. Dus ik ben heel goed hetgeen dat wij bij ons in België delegeren noemen. Ik snap hem. Nee, maar die plekjes die ga ik even bij... En zo zijn er een hele boot een beetje rond. Daar moeten we wel wat aandacht aan besteden. Maar we hebben geen vracht gekocht. Nee, dat denk ik niet. Nee? Je bent blij? Ja, gelukkig wel, ja. Het zou je gebeuren, zeg. Huh? Ja. En zoals gezegd, er komen wel dingen boven dat je zegt van, oh, dat wisten we niet, dat wisten we niet. Dat is altijd. Ja, dat is altijd. Dat kunnen we niet vermijden. Maar verder is die goed? Ja. Hè? Ik denk dat, en ja goed, binnen een paar jaar staan we toch voor
het verfsysteem Zo. te renoveren. Maar als je er weet en rekening mee kunt houden, dan is dat Ja, Bert is altijd een beetje langdradig. Wat ik nog wel moet doen, heb ik nog niet gedaan. Met helaas liep er wat te veel volk rond. Ik moet nog wel een paar foto's nemen voor het in het verslag te steken. Ja, want je gaat een mooi verslag schrijven, hè? Ja. Dus ja, Nou. Michael kan gaan beginnen met primeren. Deze zit er netjes in. Je ziet hier ook een wieltje, want het is een combi meter. Je ziet ook een wieltje. Het wieltje geeft de snelheid aan en de andere geeft de diepte aan. Dus het is een combi. Ja, stoppen met dat gepraat en aan de slag. Kom op. Nou, Bert maakt nog even een paar foto's. Voor zijn album. Nou, Michael, jij gaat beginnen. Aan de slag. En ik ga er vandoor. Ja. En jij gaat nog wat filmpjes schieten. Dat, we gaan nu als een malle beginnen en Ja. dan tussendoor gaan we even wat beelden maken. En als hij overgeschreven is, dan gaan we hem wegbrengen. Dan komt hij naar Dort. Ja, Ja. dan ga ik mee. Nou, gezellig. Maken we leuk. Kun je gelijk wat tips geven met die... met die boekschrift, dat ging heel goed gisteren trouwens. Ja. Dat viel me reuze mee. Nou, Dus, ik zou zeggen, werk ze. ja, dank. En ik zal de filmpjes hierachter zetten van het... Komt goed. Hè? Komt goed. Ja. Nou, kijk, het werk wordt nu uitgevoerd, dus dat is nog beter eigenlijk. Ja, ik doe het Deze- alleen maar voor, hè? Oh, ik denk, jij maakt even gelijk een stuk, jij gaat meters maken, dacht ik. En dan een keer lekker dik erin zitten. Zie je? Maar Gaat zat. ik zou eerst even die kale plek allemaal doen, hè? Deze. Daar gaan we eerst naartoe. Eerst even... Hè? De potjes zullen hard leeg gaan. Ja. Maar eerst goed die kale plekken. Ja, daar gaan we eerst even mee aan de gang. Ja, Snap je nou, hem? top. Ja, dat is, Nou, dan ga ik naar huis. oh. Nee, ik denk, jij blijft. Maar, Nee. Erik, doe daar nog eens een stukje voor. Nee. Een metertje of twee. Jij zou schuren, hè? Ik heb net een nieuwe jas. Ja, ik heb nieuwe schoenen. Het niet wist er zo vanaf hoor als hij wil. Ja, met z'n tweeën met z'n pot op. Nee, daar moeten we nog een pot over Nou ja, maken. om net Ah, drie potten één tegelijk bakkie. open te maken, dan pak ik even een bakje en Ja, dan heb nee, ik wel een en weer. Ja, maar je kan het makkelijk met z'n tweeën doen, hoor. Want je doet gewoon stuk voor stuk naast elkaar. Ja, maar hij stinkt. Hij stinkt. Ik ga niet naast hem staan. Alles even plastic. Oh. Allemaal een ververspilling.